वासुदेवाय। ओम नमः शिवाय। श्री कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती गोपाल कृष्ण गोस्वामी इति नामिने प्रभुपदा सहितं ये प्रकाशितिरे च प्रचारं कृतवान् साधु भगवत्पदाय ते नमः। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाच्छदेश तारिणी। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानजानशलाकये चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वं रूप गदामायं ददाति स्वपदान्तिकम्। नमः ओम विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाच्छदेश तारिणी। तप्त कल्पतरुभय च कृपा सिंधु भय एव च पतितनाम पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावंदनाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामिने गौरत्वस्य नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपति गोपिसा गोपीकांत राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरंगी राधे विंद्रावनेश्वरी वर्षभानुसुती देवी परनानामी हरिप्रिये। सदेव देवो भगवान् प्रतीक्षतां कलेवरम् विदिदमहिनोम्यहम्। प्रसन्नः सारुणलोचनलसन् मुखं भुजं ध्यानपतश्चतुर्भुजं
Mukham bhujam dhyana pataschaturabhujam Tribhuvana kamalanga tamalavarnama ravikargauravaramparam dadha Viparalakakula virtanana bhajang Vijay sakhiratiyastu name anvadya Yang Brahma Varurendra Rudra Maruta Astunavanti Divyai Astavaira Vedai Sanghapad Karma Upanishadaira Gayanti Yang Shamaga Dhyana Tadgatena Mansa Pashyanti Yam Yogino Yashyantang Navidu Surasur Ganadevaya Tasmai Nama Ganadevaya Tasmai Nama Ganadevaya Tasmai Nama Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jasodanandana Vraja Jana Ranjana Jana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jasodanandana Vraja Jana Ranjana Jasodanandana Vraja Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Krishna. Leuk dat jullie er zijn. Nogmaals van harte welkom. Dat jullie andere mogelijkheden hebben gelaten en voor de tempel hebben gekozen om Krishna te plezieren, om naar Harikatha te luisteren, is zeker de beste keus. Fijn dat jullie er zijn. We gaan het hebben
over Bhagavad Gita, hoofdstuk 9, vers 1. Dit hoofdstuk gaat over de koning der kennis, Rajvidya, over de meest vertrouwelijke kennis. Wat zegt Krishna in dit slok? Sri Bhagavano Vacha idam tu te guhya tamam pravakshayami na soive Gyanam vigyanam sahitam yaj gyantva mokshaya se subhat. Zeg maar na. Sri Bhagavano Vach idam tu te guhya tamam Idam tu te guhyatamam. idam tu te guhya tamam Idam tu te guhyatamam. pravakshayami na soive Prakshashyami na suitagya. pravakshayami na soive Prakshashyami na suya. Gyanam vigyanam sahitam Jnanam jnanam sahitam. Gyanam vigyanam sahitam Jnanam vijnanam sahitam. Yaj gyantva mokshaya se subhat Yaj gyatva mokshaya se subhat Yaj gyatva mokshaya se subhat Yatvatva mokshasya se se subhat. No, Prabhu. Sri Bhagavanu Vacha. Sri Bhagavano Vacha Idam tu te guhyatamam. idam tu te guhya tamam Pravaksyami na suya. pravakshayami na suive Jnanam vijnanam sahitam. Gyanam vigyanam sahitam Jai Gyatva Mokshaksha Subha. Yaj gyatva mokshaya se subhat. Matas. Sri Bhagavan Uvacha Sri Bhagavano Vacha Idam tu te guhyatam idam te tu guhya tamam pravakshami anasuyave pravakshayami na suive yajnanam vijnana sahitam Gyanam vijyanam sahitam yajnyatva moksyase asubha. Yaj gyatva mokshaya se subhat. Zeg maar nou nogmaals. Sri Bhagavano Vacha, de allerhoogste persoonlijkheid God zei. Allerhoogste persoonlijkheid God zij. Idam, dit, Idam dit, toe maar, doe maar, te tot jou, dit tot jou, guhya tamam, meest vertrouwelijke, meest vertrouwelijke, pravakshayami, ik spreek, Prakshashyami ik spreek, nasuive tot de niet afgunstige, niet gyanam, kennis, kennis, vigyana, gerealiseerde kennis, Vijnana kennis, sahitam met, Sahitam met, yaj, wat, dus wat, gyatva, wetend, Yatva weten, mokshaya se bevrijd worden, Mokshaya se bevrijding, subhat, van dit ellendige stoffelijke bestaan. Subhat, van dit ellendige stoffelijke bestaan. Vertaling. De allerhoogste persoonlijkheid God zei, mijn beste Arjun, omdat je nimmer afgunstig op me bent, zal ik je deze meest geheime wijsheid meedelen. En als je haar kent, zul je verlost zijn van de ellenden van het stoffelijke bestaan. Betekenis door Srila Prabhupada. Prabhupada ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 De toegewijde die steeds meer hoort over de opperheer, raakt geleidelijk aan verlicht. Deze methode van het luisteren wordt aanbevolen in de Srimad Bhagavatam. De boodschappen aangaande de allerhoogste persoonlijkheid God zijn vol kracht en deze kracht kan worden gerealiseerd wanneer onderwerpen betreffende de allerhoogste onder de toegewijden besproken worden. Men kan dit niet bereiken door omgang met theoretici of een academische geleerden te zoeken, want het gaat om gerealiseerde kennis. De toegewijden zijn voortdurend in dienst van de opperheer. De Heer kent de instelling en de oprechtheid van elk levende wezen dat zich wijdt aan het Krishna-bewustzijn en geeft het
de intelligentie om in omgang met de toegewijden de wetenschap van Krishna te begrijpen. Van het spreken van Krishna gaat een bijzonder sterke invloed uit. En als iemand zo gelukkig is dat hij met toegewijden kan omgaan en als hij de kennis tracht te verwerken, zal hij beslist vorderen in de richting van zijn geestelijke realisatie. Ten einde Arjuna steeds hoger te verheffen in zijn almachtige dienst, beschrijft Heer Krishna hier hoofdstuk 9, waarover we het nu gaan hebben. Zaken die vertrouwelijker zijn dan alles wat tot dusver is onthuld. In het begin van Srimad Bhagavad, hoofdstuk 1, is min of meer een inleiding tot de rest van het boek. En de hoofdstuk 2 en 3 wordt beschreven, kennis, vertrouwelijk genoemd. De onderwerpen besproken in hoofdstuk 7 en 8 houden speciaal verband met toegewijde dienst. En omdat ze tot verlichting in Krishna bewustzijn leiden, worden ze meer vertrouwelijk genoemd. Maar de zaken die in hoofdstuk 9 worden beschreven, hebben betrekking op een onvermengde, zuivere toewijding. En daarom wordt hier gesproken van de meest vertrouwelijke kennis. Wie verankerd is in de meest vertrouwelijke kennis aangaande Krishna, is vanzelf bovenzinnelijk. Hij kent derhalve geen stoffelijke smart. Ook als bevindt hij zich in de stoffelijke wereld, in de Bhagavad Samrita Sindhu wordt gezegd, dat ook al bevindt iemand die de Heer oprecht in liefde wenst te dienen, zich in de gebonden staat van de stoffelijke bestaan, hij niettemin als bevrijd dient te worden beschouwd. Nou, ik moet nog een stukje lezen. Staat heel veel. Evenzo zullen we in hoofdstuk 10 van de Bhagavad Gita zien dat ieder die actief is in Heerens dienst een bevrijd persoon is. Nu heeft dit eerste vers een bijzondere betekenis. Kennis, idam gyanam, heeft betrekking op zuiver toegewijde dienst, welke uit 9 verschillende activiteiten bestaat. 1. Luisteren. 2. Loven. 3. Gedenken. 4. Dienen. 5. Vereren. 6. Bidden. 7. Gehoorzamen. 8. Vriendschap onderhouden. En 9. Alles overgeven. Door het beoefenen van deze 9 onderdelen van de toegewijde dienst raakt men verheven tot geestelijke bewustzijn. Krishna-bewustzijn dus. Wanneer het hart gereinigd raakt van de materiële besmetting, kan men deze wetenschap aangaande Krishna begrijpen. Louter begrijpen dat een levend wezen niet stoffelijk is onvoldoende. Dat kan het begin van een geestelijke realisatie zijn, maar men dient het verschil te leren zien tussen activiteit van het lichaam en geestelijke activiteit, waardoor men begrijpt dat men niet het lichaam is. Het Sanskriet woord nasuive in dit vers is eveneens zeer belangrijk. Over het algemeen zijn de commentatoren, hoe hooggeleerd ze ook mogen zijn, allen jaloers op Krishna, de allerhoogste persoonlijkheid Gods. Zelfs de meeste erudite geleerden kunnen ons uiterst onzorgvuldig over de Bhagavad Gita schrijven. Omdat ze jaloers zijn op Krishna, heeft hun commentaar geen nut. Het commentaar van de hand van een toegewijde, zoals Prabhupada, van de Heer is bona fide. Niemand kan de Bhagavad Gita verduidelijken of volmaakte kennis over Krishna overdragen als hij afgunstig is. Wie het karakter van Krishna bekritiseert zonder hem te kennen, is eigenlijk een dwaas. Dit soort commentatoren dienen we dus zorgvuldig uit de weg te gaan. Voor degene die begrijpt dat Krishna allerhoogste persoon en God is, de zuivere en bovenzinnelijke persoonlijkheid, zullen deze hoofdstukken uiterst heilzaam zijn. Prabhupada ki jai. Dus Krishna zegt in Bhagavad Gita hoofdstuk 9 vers 1, beste Arjuna, omdat je nooit afgunstig op me bent, zal ik je dit inzicht geven en je deze meest vertrouwelijke kennis uitleggen. Door dit begrip zul je worden bevrijd van alle ellende van het materiële bestaan. En dat geldt voor iedereen. Bhagavad Gita is gesproken voor iedereen. Dit hoofdstuk wordt genoemd de koning van alle kennis, het geheimste van alle geheimen. Nou, de belangrijkste filosofen van India zijn schrijvers, zijn dan Gautam Muni, Kanadat Muni, Kapil Dev, Sandil Muni, Vineswar Muni en tenslotte Vyasdev. De bekende, de schrijver van Ved, de schrijver van Bhagavad Puran. Of de spreker van Bhagavad Puran, de schrijver is
geneest u. En we hebben in totaal 4 Vedas, 18 Puranas, 108 Upanishads. Totaal heeft dit dharma 1,5 miljoen slokas. Heel veel. Maar alleen met Bhagavad Gita, met 700 slokas, kan je de hoogste doel bereiken. Wat is de hoogste doel? Dat is Krishna Prem. Maar hier wordt gezegd door Krishna zelf, hoofdstuk 9 eigenlijk. Dit is de koning van de kennis. Dus als je dit kent, dan kan je al de hoogste doel bereiken. En door al de Vedas en de Puranas en zo, dus er zijn dus geen gebrek aan kennis op het gebied van filosofie of transcendentale kennis. De Heer zegt hier, dat hoofdstuk 9, de koning van alle kennis, essentie van alle kennis kan verkregen worden. De essentie die alle kennis kan verkregen worden door het bestuderen van de Vedas, etc. Kan je alleen door hoofdstuk 9 krijgen. Dit is meest vertrouwelijke kennis. Maar waarom is dit de meest vertrouwelijke kennis? Omdat dit kennis betrekking heeft op het begrijpen van het verschil van de ziel en het lichaam. Maar dat hebben we vaker gehoord. Ziel en lichaam, waar zit de vertrouwelijkheid in dan? En ik kom straks op terug. En wat is de koning van vertrouwelijke kennis? De koning is de kroon. Je weet wat koning, het is een bijzondere functie, een bijzonder werk. Een koning, in een land heb je 1 koning maar. In de geschiedenis voorgekomen weet ik dat een land 2 koningen hadden. Maar normaal is het 1 koning. We leven in Nederland met 17 miljoen mensen. En er is maar 1 koning, dus heel bijzonder. En waarom is dit kennis zo bijzonder over het ziel en het lichaam? Omdat er zijn zoveel scholen op het wereld. In Nederland ook, overal zijn zoveel scholen. Je hebt van lagere school tot de universiteit. Tot de hoogste scholen. Je kan alles studeren. Alle studierichtingen zijn er. Politiek wetenschappen, sociologie, natuurkunde, scheikunde, economie, sterrenkunde, geneeskunde, techniek. Alles kan je studeren. Maar er is geen één school op het wereld die de wetenschap van de ziel onderwijst. En daarom is dit de koning der kennis. De ziel is zo belangrijk voor het lichaam. Want zonder de ziel bestaat het lichaam niet. Wat doet de ziel in het lichaam? De ziel geeft de bewustzijn in het lichaam. Als de ziel het lichaam heeft verlaten, dan is het lichaam waardeloos. Dan heeft hij geen waarde. Dan leeft hij niet meer. Dan is het lichaam dood, denk ik. Dus zo belangrijk is de ziel. Maar waarom schenkt men geen aandacht aan de ziel? Dit is niet de schuld van de mensen, want je weet het vanaf kinds af aan. Je gaat naar lagere school, je gaat naar HAVO, VWO, universiteit. Maar nergens krijg je deze opleiding. Dus het is niet een schuld van hun dat niemand praat over de ziel. Men praat overal over zijn carrière, wat hij gaat doen en dat soort dingen. Dat praat men, families en andere zaken, maar niet over de ziel. Een keertje zei een bhakt in Amerika tegen Prabhupada. Hij zei, Prabhupada, elke lezing van u hebt u het over de ziel. Nu heb ik zoveel lezing van u gehoord, overal gaat het, telkens hebt u het over ziel. Nu weten we toch dat we de ziel zijn. Dus waarom zegt u dat vaak? Het is niet meer nodig. We zijn zelf de mensen. We weten dat we de ziel zijn. Prabhupada zei, nee, ik moet het blijven zeggen. Hij gaf het met een voorbeeld. Hij zei, stel je voor dat er iemand zit in een huis en rondom de huis staat in brand. Dan zal je die meneer zeggen, uw huis staat in brand. En dan loop je even weg. Je kijkt om, hij blijft daar zitten. Dan ga je nog een keer zeggen, je huis staat in brand. Dan ga je weg, zie je hem nog eens zitten, zal je hem nog een keer zeggen. Of niet? Je zegt, meneer, uw huis staat in brand. Totdat je ziet dat hij een actie onderneemt. Bijvoorbeeld, hij loopt weg. Dan zeg je, oké. En zo moet ik het ook blijven zeggen, dat jullie de ziel zijn. Totdat ik zie dat jullie wat mee doen. Anders moet ik het blijven zeggen. En soms denken mensen dat de ziel van het lichaam verschilt. En als dat het lichaam aan zijn einde komt, dat de ziel in het leegte verblijft en onpersoonlijk wordt. Maar dit visie is onjuist. Hoe kan de ziel, die zo actief is in het lichaam, inactief kan worden na bevrijding uit het lichaam? De ziel is altijd actief geweest en die is eeuwig. Dus na bevrijding uit het lichaam zal hij ook actief en eeuwig blijven. Dat is het werk van het ziel. Je bhakti bestaat uit je guru, je
Mahamantra en je mala. Je guru, als je nog geen guru hebt en je bent een lid van ISKCON, of je komt altijd uit de tempel hier, je bent lid van Hare Rama, Hare Krishna, dan is je guru Prabhupada. Dan zou je zeggen, ja, Prabhupada is er toch niet meer. Hoe kan hij jouw guru zijn? Kijk, Prabhupada heeft materialistisch gezien dit wereld verlaten. Daar heb je gelijk in. Maar spiritueel gezien is Prabhupada nog steeds hier. En hoe praat je met Prabhupada? Door zijn boeken te lezen. Hij geeft zijn antwoorden door zijn boeken. Als je de Prabhupada zijn guru mantra zegt en dan even bidt en de Bhagavad Gita, de vertaling van Prabhupada leest, dan zal Prabhupada je van binnen steunen, je helpen, dat je het begrijpt. Dus zo helpt Prabhupada ons. En daarom, en dan is dat je guru. En dan je mala, dat kan je hier in de mandil kopen. Er zijn 2 soorten mala's, zijn bekend, een tulsi mala en een neep mala. Iemand die nog geen echt guru is, nog niet geïnitieerd is, die moet het doen op een neep mala. En waarom is dat zo? Want met tulsi mala kan je zonde maken. Kan je iets fout maken erop. Omdat je nog geen echte guru hebt. En dan met neep mala kan dat niet gebeuren. Dus voor je veiligheid doe je op neep mala. De effect zal hetzelfde zijn. En tulsi mala, dat doe je als je zuiver bent, als je al de principes en alles volgt, dan doe je op tulsi mala. En dan heb je een guru. En dan komt de belangrijkste. Nou, al deze 3, zonder deze 3, die 3 moet je altijd bij je hebben, die moet je nooit verwaarlozen. Maar de Mahamantra. En dat is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Waarom is dit de Mahamantra? Ik heb net gezegd, er zijn 1.500 slokas. Bhagavad Gita heeft 700 slokas. En waarom is dit dan de Mahamantra? Maha wil zeggen, de grote mantra. De juiste, belangrijkste mantra. Terwijl zoveel mantras zijn. Waarom is dit de Mahamantra? Omdat er 500 jaar geleden, een reïncarnatie van Krishna, Chaitanya Mahaprabhu, is hier op aarde geweest. En hij heeft deze mantra, de belangrijkste, dit gegeven aan ons. Voor deze tijdperk, voor de Kali Yuga, is dit de belangrijkste mantra. Chaitanya Mahaprabhu zei, Harir Nama Kevalam, Kalonasti, Evanasti, Evagatir Avalya. In Kali Yuga kan je alleen door Harinam, ik heb 3 keer dus met Harinam te mediteren, de hoogste doel bereiken. En wat is het hoogste doel? Het hoogste doel is Krishna Prem. Krishna te dienen. Dat kan je bereiken alleen door Harinam. En Harinam is deze mantra. Dus het is heel belangrijk, dit mantra. Met dit groei je naar bhakti. Dus dan zal je zeker groeien in bhakti. En dan zal je ook nectar van proeven. Bhakti is zoet. Bhakti heeft nectar. Dat is overal. Maar je moet geduld hebben. Dit kan niet zomaar de volgende dag al gebeuren. Omdat men zegt, je bent lege hand hier gekomen. Maar we zijn niet lege hand gekomen. We zijn met onze karma gekomen. Met onze karma zijn we hier gekomen. Slechte en goede daden wat we gedaan hebben in andere leven. Daarmee zijn we hier gekomen. En als we terug gaan, gaan we ook met karma wat je gemaakt hebt. Dus je bent met een handje vol gekomen, met een rugzak. En je gaat met de rugzak ook weg. En aan de hand daarvan word je ook beoordeeld. Het is heel precies altijd uitgelegd. Het is heel eerlijk wat er allemaal gebeurt. En ik wil een voorbeeld geven dat bhakti niet, dat je niet gelijk gaat ervaren. Is niet op de eerste dag, je moet eerst zuiver worden. Bijvoorbeeld, je plant een mangoboom. Nou, hier in Europa groeit er geen mangoboom. En is meer voor India en tropische landen, Suriname en zo, Zuid-Amerika. Maar je plant een mangopit en dan moet je hem elke dag bevochtigen. En dan groeit hij een beetje. En in dat soort landen heb je geiten, schapen die rondlopen, die gaan hem eten. Dus je moet ook beschermen en laten groeien. En dat kan jaren duren voordat het een grote boom wordt. En dan krijg je die kleine bloemetjes. En dan heel kleine groene mangootjes erop. Maar heel klein. En dat het groeien. En dan heb je een grote groene mango. Ja, maar mango is niet groen, hij is nog niet rijp. En dan wordt hij half rijp. En dan krijgt hij zijn kleur. En dan wordt hij helemaal rijp. Dan is hij rood of geel. En dan is hij heel rijp. En dan wordt hij gepikt door een vogel. En dan valt hij op het grond. Want het is een hoge boom, grote boom. En dan raap je hem op. En dan ga je hem schillen. En dan komt de belangrijkste, je gaat hem offeren. En dan ga je proeven. En dan pas is je werk beloond. Nou, zoveel werk is aan de mangoboom. Dat is als je Krishna wil bereiken. Dus daar moet je altijd mee bezig zijn.
Zo is het ook met bhakti, dus altijd mee bezig zijn en veel geduld hebben. En dan komt er een dag dat je nectar van zal proeven. In het Vedanta Sutra staat 3.226, Pratisase Karmani Abhyashat. Dat toegewijde dienst zo krachtig is dat men ongetwijfeld verlicht wordt door een eenvoudig proces van toegewijde dienst te beoefenen. In Bhagavad Gita 2.9.2 heeft Prabhupada in betekenis dat ook gezegd. Iemand raakt pas in toegewijde dienst betrokken als zijn karmische reacties verbrand is. Dus de zonden volledig beëindigd zijn. Met andere woorden, zij die werkelijk toegewijde dienst aan de Allerhoogste Heer verrichten, zijn altijd al bevrijd van al zijn karmische reacties. En als iemand niet alleen bezig is met het horen, bovendien de boodschap van Krishna aan de toegewijde dienst overdraagt, verspreidt, aan de missie van Krishna bewustzijn verspreidt, bijvoorbeeld boeken spreidt en predikt, dan maakt hij met sprongen vooruitgang in spirituele dienst. Dit uitspraak wordt in Padma Puran ook bevestigd. Daarin staat Apararbadha phalam phalam Utama bijam phalam mukham Karma eva pralayeta Vishnu bhakti ratat manam. Er wordt gezegd dat toegewijde dienst zo volmaakt bezigheid is dat de resultaten ervan direct waarneembaar zijn en men een transcendentaal geluk ervaart. Maar dit gebeurt niet zomaar. Je moet echt serieus bezig zijn met toegewijde dienst. Dit moet de grootste deel van je leven worden. En dan zal je zeker de vruchten van plukken. Een praktisch voorbeeld hiervan is Narad Muni. Jullie kennen toch Narad Muni? Vaker is dat voorgekomen. Narad Muni was een zoon van een werkster. Zij was niet in de gelegenheid om naar school te gaan. En evenmin geboren in een rijke familie. Maar zijn moeder, die diende zuivere toegewijden. En zo raakte Narad ook bij betrokken. En soms, als zijn moeder er niet was, diende hij hemzelf. Narad zegt verder in Srimad Bhagavatam met Vedvyas. Hij beschrijft zijn vorige leven. Hij zegt dat hij direct contact had met deze gezuiverde toegewijden. En vooral nadruk op de gezuiverde toegewijden. Want deze waren niet gewone toegewijden, dat Narad zijn moeder diende. Doordat hij als jongen bezig was hen te dienen tijdens hun verblijf bij hem thuis. De toegewijden vertrekken over heel India. Hè. Ze gaan de hele dag hier en dan gaan ze verder. En als hij in het dorp van Narad was, dan ging hij logeren bij Narad zijn moeder. Zijn moeder woonde alleen met Narad. En waar het nodig was, hielp zijn moeder deze toegewijden. De toegewijden die kookte zelf hun eten en zo. En wat deed de moeder van Narad? Die waste de borden van de toegewijden, hun bed opmaken en dat soort dingen. Zo hielp hij ook de toegewijden een beetje. En als de moeder er niet was, dan hielp Narad de toegewijden. Narad had een keertje de borden te wassen en zat de restanten op. Wat zat erop? Een beetje daal, een beetje rijst, een beetje pakora, dat soort dingen, een klein beetje. En Narad wilde het heel graag proeven. Hij vroeg toestemming aan de toegewijde of hij dat mag proeven. En de toegewijde, die gaf hem de toestemming. En Narad proefde dat. Hij proefde dat telkens elke keer. En zo wordt hij zo zuiver, hij wordt zo zuiver telkens, hij bleef doorgaan met het proeven. Hij blijft proeven en hij blijft gewoon doorgaan met het proeven. En de toegewijden hadden heel veel plezier in. Ze mediteerden daar en ze deden kirtan daar, ze dansten daar. En Narad deed ook langzaam mee met hen. Narad werd op een gegeven moment zo zuiver, net als de toegewijden zelf. En dit waren geen gewone toegewijden, dit waren zuivere toegewijden, ze waren eigenlijk Mahabhagavad. Je ziet, hier is een duidelijk voorbeeld van hoe belangrijk het is wat je eet. Dat eten is heel belangrijk wat je eet. Men zegt wel, wat je eet, dat ben je zelf. Dus door omgang met de toegewijden heeft Narad de hoogste doel bereikt. Krishna Prem, Krishna Bhakti heeft hij daardoor bereikt. Dus men kan toegewijden die zelf in de meest armzalige toestand verrichten. Zoals Narad net.
En er staat in Bhagavad Gita, hoofdstuk 9, vers 26. Patram puspam phalam toyam yo me bhaktiya prayakshati tat aham bhaktye upratam asnami pratat manah. Vertaling: wanneer iemand mij, Krishna zegt het, wanneer iemand mij met liefde en devotie een blad, een bloem, een vrucht of wat water offert, zal ik het aanvaarden. Dus Krishna is bereid om alles te aanvaarden wat zijn toegewijde hem aanbiedt. Zelfs een blad, een bloem, een beetje een fruit, een beetje water. Allemaal zijn verkrijgbaar over elk deel van het wereld. Dit kan iedereen doen. Dit kan door iedereen geofferd worden, ongeacht iemands sociale positie. En hij, de Heer, zal het aanvaarden. De voorwaarde is alleen dat je dit met liefde offert. Met heel veel liefde. Hiervan bestaat tal van historische voorbeelden van grote wijzen. Zoals Sanat Kumar. Sanat Kumar was een zoon van Brahma. Hij was een zoon van Brahma. Werd een grote toegewijde door eenvoudig de tulsi-blaadjes te proeven die aan lotusvoeten van de Heer waren geofferd. God aanvaardt alleen de liefde waarmee dingen aan hem wordt geofferd. Toegewijde dienst blijft na de bevrijding juist doorgaan, zoals bij Narad Muni. Dus als je toegewijde dienst hier doet, je dient Krishna, je mediteert alles, dan zal dit altijd blijven. Want als je in Gaulok Windrabat bij Krishna bent, zal je daar ook dit graag willen doen. Je staat in de rij om Krishna te dienen. Krishna is zo mooi, er is geen voorbeeld op het wereld om te zeggen hoe mooi Krishna uitziet. Je blijft aan Krishna kijken en je dient Krishna graag. Het is niet hier van, ja ik ben moe en nu ga ik stoppen en dat soort dingen. Nee, daar bij Gaulok Windrabat blijf je altijd jong. En je bent bevrijd met heel veel dingen, dat komt straks. En dan, je bent altijd jong, je bent energiek, je danst met hun, met Krishna, je dient Krishna en je voelt je heel lekker daar. Dat is niet anders dan je goed daar voelt. Niemand kan de allerhoogste persoonlijkheid God begrijpen als zonder karma yoga of met dhyan yoga of met astanga yoga of welke yoga dan ook te beoefenen. Door deze yoga methode te beoefenen kan men een beetje vooruitgang maken in de richting van bhakti yoga. Maar zonder tot het niveau van toegewijde dienst te komen, kan niemand de allerhoogste persoonlijkheid God begrijpen. In de Srimad Bhagavatam wordt ook bevestigd dat men de wetenschap van Krishna, bewustzijn, niet kan begrijpen zonder gezuiverd te zijn door toegewijde dienst. In Bhagavatam 1:22 staat: Evam pranamanosya bhagavata bhakti yogatah bhagavat tattva vijnanam mukta sangya yagyate. Sri Sri Radha Shyam Sundar ki jai. Sri Sri Gaunitai Ki jai. Sri Gopal ki jai. Lakshmi Singha Dev Ki ki jai. Go Premanandi. Dus er staat, wanneer het hart gezuiverd is van alle onnodige bezigheden, kan men begrijpen wie God is. Wat zijn de onnodige bezigheden? De hart moet gezuiverd worden van onnodige bezigheden. Nu moeten we weten wat de onnodige bezigheden zijn. Dat zijn de 3 hoedanigheden. De 3 hoedanigheden. Haarstof, onwetendheid en goedheid. Dit zijn de 3 hoedanigheden. Daarvan moet de hart bevrijd zijn. Dus omgaat met lust, woede, verlangen, slaap, onwetendheid. Daarvan moeten we bevrijd zijn. Dat zijn de onnodige bezigheden. En hoe kan je dit alles overwinnen? Door bhakti, toegewijde dienst aan Krishna. Door op de Mahamantra te mediteren. Daardoor kan je bevrijd worden. Het is de zuiverste vorm van religie en het kan met plezier en zonder moeite worden verricht. Bhakti kan je redden uit de cyclus van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. En dit zijn de grootste problemen van de mens. Als je zegt, wat is het probleem? Het probleem is als je eens ziek wordt. Als je eens heel oud wordt. Als je doodgaat. Dat soort dingen zijn de grootste problemen. En Krishna heeft ons gegeven, we zijn Krishna kinderen, hij heeft ons dit gegeven, hoe je bevrijd kan worden. Door voor Krishna te werken. 24 Krishna dienst zijn. Door telkens aan Krishna te denken. Door bhakti.
kan je van al deze problemen bevrijd worden. En als Krishna iets zegt en iets doet, dan is het zo. Het is niet als wij, bijvoorbeeld, we maken een afspraakje, over een weekje doen we dit of zus. En dan komt iets ertussenin en dan gaan we het dan bijstellen, de afspraakje. En dan gaan we het herstellen, of de afspraak gaat niet door. Nee, wat Krishna gezegd heeft in Bhagavad Gita, woord voor woord heeft hij dat gezegd. En hij houdt daaraan. Dat is gezegd. Maar onze tekortkomingen, Prasar Muni zei, Prasar Muni is de vader van Vyasdeva, de bekende Vyasdeva, de schrijver, de spreker van de Veda, Bhagavatam en de Puranas. Prasar Muni zei, hoe meer iemand over de Allerhoogste Heer God hoort, des te standvastiger hij wordt in toegewijde dienst. Men moet altijd horen over de Heer in gezelschap van toegewijden. Hierdoor zal men sterker worden in toegewijde dienst. Gesprekken in gezelschap van toegewijden kunnen alleen plaatsvinden tussen degenen die zeer sterk naar verlangen. En om Krishna bewust te worden. Daarom moet men zich met bhakti bezighouden. En vaker naar de tempel gaan. Om Harikatha te luisteren. Om kirtan samen te doen. Op Harinaam gaan. Helpen in de tempel. Er is altijd iets te doen in de tempel. Als zou je denken, ja, zoveel mensen zal niks te doen zijn. Maar als je even vraagt en je wilt even helpen, dan zal altijd iets voor jou gemaakt worden dat je iets kan doen in de tempel. Je kan met alles helpen wat je kan doen, in de tempel helpen. Dat is allemaal in Krishna dienst en dat is bhakti. En in elk geval dus bezig zijn in dienst van Krishna, ook in gedachten. Want als je hiermee bezig bent, kom je in nood, dan zal Krishna je zeker helpen. Daar is geen twijfel aan. Bijvoorbeeld Ajamil. Ajamil was een geleerde brave jongen, een jonge man. Hij was ongeveer 30 jaar. Hij hield zich bezig met bhakti. Hij was getrouwd, had nog geen kinderen. Dagelijks ging hij 's morgens naar het bos om bloemen en water te halen voor zijn ochtendceremonie. Voor zijn puja. Een keer onderweg naar het bos zag hij een dronken prostituee, een Sudrani, met een sudra onder een boom vrijen. Hij kon zijn ogen niet van afhouden. Hij bleef maar kijken. En vanaf die dag was hij zijn gedachten niet meer de baas. Zijn gedachten dwaalden telkens naar de Sudrani en de Sudra. Hij kon niet meer concentreren op zijn bhakti. Zijn gedachten ging telkens naar de Sudrani. Daarom moeten we ook oppassen wat onze hobby's zijn, waar we mee bezig zijn. Wat voor televisieprogramma we altijd kijken. En soms is men zo verslaafd aan televisieprogramma's. Dat weet ik. En dan moet je goed uitkijken. Want als je ergens aan verslaafd bent, dan gaat die tijd daaraan. Dat is een onnodige tijdverlies. Ajamil verzon een list tegen zijn vrouw. En nam deze Sudrani in huis als werkster. Op momenten dat zijn vrouw niet thuis was, begon hij haar te proberen te versieren. Het was niet moeilijk voor hem. Want deze twee dus. Gegeven moment biechtte hij dit aan zijn vrouw. Dat hij verdere leven met deze werkster wilde delen. Zijn vrouw verliet het huis met veel pijn en moeite. Hij ging naar haar ouders, of zij ging naar haar ouders. Dus Ajamil, dit was Ajamil zijn eerste grote zonde in zijn leven. Dat zijn vrouw het huis verliet door Ajamil zijn besluit. Als het door jouw behandeling een vrouw tranen laat, krijg je een slechte karma. Een vrouw die niet zomaar een wezen is. De vrouw is niet zomaar een wezen, maar een heel bijzondere. Een voorbeeld hierover. Een echtpaar, een jong echtpaar, was pas getrouwd en kreeg ruzie. Kreeg heel zware ruzie. De jonge man was zo kwaad, hij ging naar zijn vader. Hij zei, pa, u zei toch altijd, God heeft toch alles gemaakt? Vader zei, jawel, God heeft alles gemaakt. Hij heeft zoveel wezens gemaakt. Hè? Zei u altijd, hoeveel was het nou? Hij zei, 8.400.000 wezenssoorten heeft hij gemaakt. Nou, hij zei, wat zou het ontbreken als God geen vrouwen had gemaakt? De vader grimlachte. Hij zei, nou, er zou één ding ons breken. Jij zou niet bestaan. Wij zouden niet bestaan als er geen vrouwen waren. Daarom zijn zo'n vrouwen zo bijzonder, zou niemand bestaan. Ik heb het over Ajamil. Dus Ajamil, vrouw verliet het huis en ging naar haar ouders. Ajamil woonde nu samen met de Sudrani in het huis. Maar deze zedendame eiste meer luxe.
En Ajamil was maar een gewone braven. Hij had niet zo breed. Hij kon het niet opbrengen. Maar hij hield zoveel van haar vrouw, van deze vrouw, dat hij ging op dievenpad. Hij ging stelen. Hij ging mensen oplichten. Hij ging beroven om aan geld te komen. Deze dame leerde Ajamil ook te roken en een beetje alcohol te nuttigen. Ajamil deed alles wat zij van hem verlangde. Zo leefde Ajamil met dit vrouw en kreeg 10 kinderen. Op zijn 80ste jaar werd Ajamil nog vader van een zoon, die hij de naam Narain gaf. Heel mooie naam, Narain gaf. Ajamil was zo begaan met deze jongste kind, dat hij geen seconde hem kon missen. Als dit kind even uit het oog was, begon Ajamil zorgen te maken van waar is mijn lieve zoon Narain. Toen Ajamil 83 was, werd hij ziek. Hij werd ernstig. Maar zijn aandacht was geconcentreerd op zijn zoon Narain. Hij lag op het bed zorgen te maken over Narain, van wat gaat met hem gebeuren als ik er niet meer zal zijn. Hoe zal Narain het verder brengen? Gegeven moment zag Ajamil 3 Jamdoods bij hem verschijnen. Jamdoods zijn de boodschapper van Jamraj. En Jamraj die beoordeelt mensen. Dus hij zag 3 Jamdoods schijnen. Deze mannen zagen schrikbarend uit. Ajamil werd bang en schreeuwde uit alle kracht naar zijn zoon. Van Narain. Om hem te waarschuwen. Dat hij niet moet komen. Omdat er gevaarlijke mannen bij hem waren. Dus hij was heel ernstig ziek. En laatste moment van zijn leven bleef hij aan zijn zoon Narain roepen. De Jamdoods begon al zijn ziel uit het lichaam van Ajamil weg te rukken. Ajamil was bijna dood. En toen gebeurde er een wonder. Er verscheen 4 Vishnudoods bij Ajamil. Vishnudoods zijn de boodschappers van Vishnu. En die verscheen daar. De Vishnudoods gaf aan de 3 Jamdoods de opdracht om Ajamil los te laten. Maar de Jamdoods zei nee, hij is een zondaar. En wij moeten hem nemen naar Jamraj om hem te straffen voor zijn zonden. Hij heeft de hele tijd zonde gedaan. Vishnudoods zei nee, je moet hem nu loslaten. En de Vishnudoods leken op Vishnu. Dus ze waren heel knap, heel sterk, sterker dan de Jamdoods. En hadden hun knots bij zich. Ze zeiden, nu los of ik ga mijn knots gebruiken. Nou, dit hadden de Jamdoods nog nooit meegemaakt. Ze begonnen te twijfelen van, wat moeten we nu doen? Maar zeiden dat dit hun werk was en dat ze dit moeten doen in opdracht van Jamraj. Van, heeft Jamraj jullie dan niet geleerd dat jullie niet aan zielen mogen komen, aan iemand die op Narain of op Krishna mediteert? Toen begon de Jamdoods te lachen van, en deze Ajamil, die riep wel Narain, maar hij bedoelde niet aan Vishnu, hij bedoelde zijn zoon Narain. En niet Vishnu. Dus daarom zijn wij verschenen om hem mee te nemen naar onze Heer Jamraj, om hem te beoordelen. Hij heeft bijna zijn hele leven, vanaf zijn 30ste jaar, heeft hij heel veel gezondigd. Hij heeft vooral de laatste tijden maar gezondigd en hij was Vishnu al vergeten. De Vishnu doet zij, maar de regel is dat degene die op het laatste moment van zijn leven Narain op zijn tong heeft, gaat naar Narain, naar Vishnu. Kijk, Vishnu verschilt niet met zijn naam. Krishna verschilt niet met zijn naam. De naam en Krishna is hetzelfde. De Vishnu doet, zei, dit staat ook in Bhagavad Gita, hoofdstuk 8, vers 6. Daar staat het. Staat, Jam jam vapi samaran bhavama tyayate ante kalevaram tam tam evati kaunteya sada tat bhava bhavata. En dat betekent, de zijn toestand die men zich bij het verlaten van het lichaam herinnert, zal men voorzeker weer bereiken. En dat was nu ook bij Ajamil. Hij riep op het laatste moment Narain, Narain. Krishna en Narain, zijn naam, die verschillen niet. Dus de Vishnu-dood hadden gelijk. De Jamdoods keerden ongedane werk. Bij aankomst bij Jamraj waren ze heel boos. Ze vertelden precies wat er aan de hand was. Wat er was gebeurd. Ze zeiden dat we dachten dat u Jamraj, dat u de hoogste was. Maar er is Vishnu-dood, dat de Vishnu-dood dan u. En de Vishnu-dood heeft ons gehinderd bij onze werk. Ze waren heel knap
waren vele malen sterker dan wij, dus we konden niks aan maken, en hadden hun knots bij zich. Toen Jamraj hoorde dat er Vishnu was gekomen, wist hij dat dit te maken had met Narayan. Jamraj zei tegen zijn doods dat Vishnu hoger is dan hij en dat jullie nooit bij zielen mogen komen die op Narayan of op Vishnu of op Krishna aan het mediteren is. Dat is helemaal verboden. Dit was dat wij allen onder Narayan, onder Krishna werken en alle devatas, alle devis, dus alle halfgoden, godinnen. Alles wat je kan zien en wat je niet kan zien, staat onder leiding van Krishna of Vishnu. Dus het was een fout van onze kant. Ik zal mijn excuses aanbieden aan de heer Vishnu, zei Jamraj. Ajamil had het gesprek tussen Vishnu en Jamdut gehoord toen ze bij hem waren en kreeg zijn verstand terug. Hij werd gauw beter en verliet het huis. Hij ging naar Haridwar, is een heilige plaats in Noord-India, en mediteerde daar voor 13 jaar lang. Daarna kwam de Vishnu-dut en nam hem mee naar Vaikunt. Dus uiteindelijk is het toch goed gekomen met Ajamil, omdat hij tot 30 jaar heel goed had gemediteerd en aan Krishna gebeden. Dit heeft waarschijnlijk in Kaljug, in onze tijdperk, plaatsgevonden. Want in de andere tijdperken, als je de leeftijd ziet van Ajamil, 83 plus 13 jaar daar gemediteerd, dat is 96 zoiets. Ja, dan is het in deze tijd plaatsgevonden. Want in andere jugs, in andere tijdperken, leefden mensen nog langer. 10.000, 100.000 jaar en 1000 jaar. Dus in deze tijd plaatsgevonden. Dit is ook een bewijs hoe krachtig de naam Krishna of Narayan kan zijn. Wij zijn minder zondaar. Daar ga ik vanuit. Dus wij maken ook kans om bij Krishna te komen. Maar we moeten doorgaan met onze toegewijde dienst. Zoals het mediteren op de Mahamantra. Van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Als wij ons volledig overgeven aan Krishna, zal Krishna ons zeker bijstaan. Zoals hij ook bij Draupadi heeft bijgestaan, bij totale overgave. Een voorbeeld hierover. Toen Dusasan, de broer van Duryodhan, de sari van Draupadi, in het bijzijn van iedereen in de grote zaal van de koning, begon weg te trekken, dacht Draupadi, nou ik heb 5 mannen. Dan Arjun, Bhim, en Yudhishthir en Nakul, Sahdev. Ja, ik heb 5 mannen, die zullen me helpen. Maar toen er niemand kwam en Sari werd weggetrokken, toen dacht zij, nou hier zijn grote wijze oudere mensen zitten hier. Dronacharya, Kirpacharya, Bhismadev, iedereen zat daar. Ze dacht, nou die zal me helpen. Maar toen er nog niemand kwam en de Sari was bijna weggetrokken, toen riep ik Krishna. Ze gaf zich over aan Krishna. En binnen enkele seconden was Krishna daar. En die gaf haar zoveel sari, dat Dusasan dat weghaalde, dat hij zo moe werd bij en dat hij bij neerviel. Dus, dit is een voorbeeld van hoe belangrijk is, hoe je over moet geven aan Krishna. Dus 100% vertrouwen. En hoe geef je je over aan Krishna? Door je handen omhoog te steken en de Mahamantra, Krishna roepen. Ook als we de Mahamantra tussen een lezing zeggen, ook ons handen omhoog steken. Dit betekent overgave aan Krishna. Bijvoorbeeld Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Dit overgave is heel belangrijk. Maar dan moet je wel een Vaishnava zijn. Hè? Je moet echt een bhakt zijn. Mensen suggereren soms dat er vele mogelijkheden zijn. Er zijn vele goden. Dus het is te kiezen wie je gaat dienen. Want het spreekwoord luidt, er zijn vele wegen die naar Rome leiden. Ja, het spreekwoord is zo. En het is ook waar. Je kan zelf van de zee naar Rome komen, naar Italië. Ook van de andere wegen kan van over naar Rome komen. Maar dit spreekwoord, die geldt niet voor bhakti, voor de dharma. Dat geldt niet. En de bhakti is de enige weg om naar Krishna te komen. Is de enige weg en dat is de bhakti. Toegewijde dienst is de enige weg. En er is één God. En dat is Sri Krishna. Dat is de enige God. Chaitanya Mahaprabhu
zei al, Harir Nama Kevalam, Kalonasti, Ewanasti, Ewagatiraram. In Kaljuk kan je alleen door Harinam te mediteren het hoogste doel bereiken. En er is geen andere weg. In de Srimad Bhagavatam staat ook zoiets, 4 en 31, 14. Yatha tatur mulya nichanena trapanti taskanta bhuja pasyatha prano parjakata yetandrinam tatva sarvam hanam achutyat. Door water te geven aan het wortel van een boom stelt men de takken, de bloemen en de bladeren tevreden. En door de maag te vullen met voedsel stelt men alle zintuigen tevreden. En op deze manier kan men alleen door toegewijde dienst de Heer Sri Krishna vanzelf alle halfgoden en iedereen tevreden stellen. Zoals de Devtas, de Devis, de halfgoden en de godinnen en dan de Pitras. Dit allen geven je zegen trouwens, omdat je zijn God Krishna tevreden stelt. Dus dit is een dat je niet anderen hoeft te dienen. Als je Krishna dient, is iedereen tevreden. Het is een overtreding om Krishna als allerhoogste persoonlijkheid als een halfgod te zien. Of gewoon als een mens te beschouwen. Zij die dat wel doen, zijn zeker misleid. Omdat ze de eeuwige gedaante van Krishna niet kunnen begrijpen. Mensen drijven spot met Krishna, omdat ze afgunstig zijn op de allerhoogste persoonlijkheid God. Het is ongetwijfeld hun lot om leven na leven geboren te worden in demonische levenssoorten en blijven in de cirkel van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. Zij die de Vedas bestuderen en de Somras drinken met het verlangen naar de hemelse planeten te bereiken, vereren Krishna eigenlijk indirect. Eenmaal gezuiverd van de karmische reacties op hun zonden, worden ze op de vrome hemelse planeten geboren. Bijvoorbeeld bij Indra, waar ze goddelijk zullen genieten duizenden jaren. Maar als hun goede karma, als hun krediet op is, dan moeten ze weer dalen naar beneden. Op deze aarde, of er zijn miljoenen aarden ergens anders als levende wezens. En dan komt u weer in de cyclus van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. Dit is het lot van de dienaars, van de Devtas, van de halfgoden. Toegewijde dienst is niet alleen makkelijk, maar ook dat ze met plezier verricht kan worden. Het is niet nodig om strenge boete te ondergaan. Mensen doen heel strenge boete, dat heeft Prabhupada ons nooit geleerd, dat je zo strenge boete moet doen. Op 1 voet staan, in water halve dag staan en dat soort dingen. Dat hoef je niet te doen. Onder leiding van een spiritueel leraar kan iemand in elke positie van zijn leven een toegewijde dienst leiden. Het zij als men getrouwd is, een getrouwd persoon, een sannyasi, een brahmachari, een vrouw, een sudra, wie je ook bent, in elke positie en overal ter wereld kan men deze toegewijde dienst aan de allerhoogste persoonlijkheid verrichten. En op die manier werkelijk een Mahatma groot te zien worden. Ons spiritueel leraar is A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Swami Prabhupada heeft de wereld verlaten, heb ik net gezegd. Maar spiritueel is hij altijd aanwezig. Dus hij praat door middel van zijn boeken. Dus als je Swami Prabhupada aanvaardt als je spiritueel leraar en zijn boeken bestuurt, dan word je door hem geholpen en je spirituele ontwikkeling wordt bevorderd. Swami Prabhupada is een Mahabhagavat, een wereldspiritueel leraar. Dus hij leeft voort. Het is ieders plicht om zijn leven zo te richten dat hij zijn guru Krishna en geen enkele omstandigheden vergeet. Wat zegt Krishna hierover? Krishna... Oh, sorry. Jai Sri Sri Radha Shyam Sundar Sundar Ki Ki Jai, Jai. Sri Sri Gauritai Ki Jai. Nanda Gopal Ki Jai, Lakshmi Singh Dev Ki Gau Premanandi. Krishna zegt in Bhagavad Gita, nog steeds over hoofdstuk 9 vers 32, daar zegt hij: Mamahi partha vyapasarichya yepi swa papayonayah striyo vaisa tatha sudra tepi yanti param gatim. O zoon van paard, dus tegen Arjuna, zij die hun toevlucht bij mij zoeken, de hoogste bestemming bereiken. Ook al zijn ze van lagere afkomst, zoals een wijs, een sudra of
wie dan ook. Hier zegt de Allerhoogste Heer duidelijk dat er toegewijde dienst geen onderscheid bestaat tussen hogere en lage klassen van mensen. Deze onderscheiding bestaat wel in de materialistische levensopvatting. Maar voor een persoon die bezig is met toegewijde dienst aan de Heer, bestaat ze niet. Iedereen kan in aanmerking komen en een allerhoogste doel bereiken. Wie je ook bent, in wat voor positie je ook bent. Iedereen kan Krishna dienen. Bhakti is iedereen vrij. Iedereen is gelijk in bhakti. In andere situaties, in karamkant of in andere dingen, daar maakt men wel verschil. Maar in bhakti is er geen verschil tussen vrouw, man en een kind of wie dan ook. In Srimad Bhagavatam 2.4.18 wordt gezegd dat zelfs de laagsten, zij die chandaals worden genoemd, hondenvleeseter, gezuiverd kunnen worden door omgang met een zuivere toegewijde. Zoals Prabhupada. Toegewijde dienst en de begeleider van zuivere toegewijden zijn zo krachtig dat er geen onderscheid bestaat tussen het hogere en lage klassen van mensen. Iedereen kan zich erop toeleggen. Als iemand die zijn toevlucht bij een zuivere toegewijde zoekt, zoals bij Prabhupada, door zijn boeken te bestuderen en door juist te begeleiden, kan hij de hoogste doel bereiken. Swami Prabhupada heeft eigenlijk makkelijk voor ons gemaakt om een hoogste doel te bereiken. Door prasadam te eten, werken voor Krishna, zijn boeken lezen, verspreiden van zijn boeken en op de Mahamantra te mediteren, kan men Krishna bereiken. Krishna is niet goedkoop, anders zou er niet zoveel boeken, sastras over hem zijn geschreven. Er zijn 4 Vedas, 18 Puranas, 108 Upanishads, heel veel sastras. Maar alleen al met Bhagavad Gita, met 700 slokas, kan men de hoogste doel al bereiken. Ook met 30 sleutelslokas. Er zijn 30 sleutelslokas van de Bhagavad. Dat is echt de nectar van de Bhagavad. Dus, maak er gebruik van. Het is heel belangrijk in dit leven om minimaal 1 Bhagavad Gita, een keertje Bhagavad Gita te hebben gelezen. En vooral onder begeleiding van een spiritueel leraar. Men moet wel op tijd beginnen. Want met diffusionele dienst. En niet wachten naar oudere leeftijd. Want het leven heeft geen garantie. Nou, ik zie dat het al tijd is. Ik zeg nog een laatste slok en daarmee ga ik dan eindigen. Manmana bhav mad bhakto madhyajimam namaskuri mam eva sasi kautavacham atman namat parayana. Denk onafgebroken aan mij. Wijs me eer en aanbid me. Als je volkomen in mij opgaat, zal je zeker tot mij komen. Dus Krishna zegt, als je volkomen in Krishna opgaat, zal je zeker tot Krishna komen. En wie zegt dat? Krishna zegt dat. En ik zei net, Krishna trekt niet meer terug. Wat gezegd is gezegd. Dus als je in Krishna opgaat, dan ga je ook bij Krishna. Dan kom je bij Krishna. Dat belooft Krishna hier. Nou, dit was de lezing. Jullie allen nog bedankt dat jullie zo aandachtig hebben geluisterd. Mijn gemeende excuses aan jullie als ik door mijn woordkeuze iemand heb gekwetst. Of als ik door mijn onduidelijkheden zijn geweest. Bedankt. Zijn er vragen? Een kleine aanvulling. De laatste vers is heel mooi. We moeten dus in Krishna opgaan, zeg je. Dat is heel mooi. Er zijn 2 dingen. We kunnen Krishna zelf proberen Krishna te bereiken, maar het is misschien mooier als wij zodanig handelen dat Krishna ons wil zien. Dus in plaats van dat we proberen zelf Krishna te bereiken. Dus dat is heel precies. dat is wat Prabhupada eigenlijk heeft gedaan. Ja, want hij was veilig in India op leeftijd. Dat is dat heel mooi. En toch gaat hij eigenlijk... Ja, daar heb je helemaal gelijk. Het is eigenlijk... Jij moet eigenlijk niet naar Krishna gaan en het blijven zoeken. Eigenlijk moet je hier de bhakti doen, wat hij zegt. Prabhu heeft helemaal gelijk. Dat is helemaal volkomen. Dat Krishna bij jou, Krishna komt jou halen. En dat is ook in de geschiedenis veel gebeurd hoor. Er zijn andere verhalen over Gajendra, de olifant en zo. Van Krishna, Vishnu kwam hem halen en zo. Dus dat is waar. Dat is helemaal. Je hebt helemaal gelijk. Dankjewel. Prabhupada ki jai. जगमाग लोभा
Namo Vishnu Padaya
अनंत कोटि वैष्णववृंद की नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की प्रेम से करो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री गणेश श्री गौर भक्तवृंद की श्री राधा कृष्ण गोपीनाथ शारद कुंज राधा कुंज गिरि गोवर्धन की श्री वृंदावन धाम की श्री मायापुर धाम की श्री जगन्नाथपुरी धाम की गंगा माई यमुना माई की भक्ति देवी तुलसी देवी की श्री राधा गोपीनाथ की श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी की श्री गौर निताय की श्री हरिनाम से कीर्तन यज्ञ की ट्रांसेंडेंटल बुक verspreiding की ट्रांसेंडेंटल प्रसाद verspreiding की सामवेद भक्तवृंद की गीता गौर premenende alle eer aan verzamelen toegewijden alle eer aan verzamelen toegewijden alle eer aan verzamelen toegewijden alle eer aan Shri Guru en Shri Gauranga alle eer aan Jagat Guru Shri Prabhupada
Om Vishnu Krishna Prasad Krishna Tivati Swami Tinami Namaste Saraswati Devi Kaurana Chari Devi Seswana Pustari Stari. Nirsinghana